belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Een 37-jarige man is gistermiddag met een auto ingereden op een politieagent. Het incident vond plaats tijdens een verkeerscontrole op de Jan Noorduinweg. De agent raakte hierbij gewond. Het ging mis toen de politie de automobilist wilde stoppen voor de verkeerscontrole. De bestuurder wilde niet meewerken en reed op de agent in. Vervolgens reed hij door. De politie zette de achtervolging in. De verdachte werd even later aangehouden bij een restaurant op de weg naar Westpunt. Hij zit in voorarrest voor poging tot moord. De 50-jarige man die in september 2020 een man doodschoot bij de Pumpulunchi snack is in hoger beroep veroordeeld tot een langere gevangenisstraf. De rechter in eerste aanleg legde hem 20 jaar celstraf op. In hoger beroep werd de man tot 25 jaar veroordeeld. De dader kreeg op 11 september 2020 ruzie nadat hij een vechtpartij tussen twee dames bij de snack probeerde te stoppen. Een man zou hem hebben geduwd en geen respect hebben getoond. De rechter in eerste aanleg stelde in zijn uitspraak dat er geen sprake was van moord met voorbedachte raden. In hoger beroep gaf de dader dezelfde verklaring af als tijdens de eerste rechtszaak. Na de ruzie zou hij naar huis zijn gegaan om een vriendin af te zetten. Vervolgens reed hij terug naar de snack en schoot de man waarmee hij ruzie had dood. De rechter oordeelde dat er wel degelijk sprake is van moord met voorbedachte raden. De man zou zeker 10 minuten weg zijn geweest. Genoeg tijd om over de kwestie na te denken, stelt de rechter in zijn oordeel. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente de cu setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você comini a bo. Het lijkt erop dat we de coronapiek voorbij zijn. Dat stelde epidemioloog Izzy Gerstenbloed tijdens de persconferentie. Toch kunnen de maatregelen volgens Gerstenbloed nog niet volledig worden losgelaten. Het aantal besmettingen per dag is nog steeds erg hoog. De gerapporteerde gevallen zijn slechts het topje van de ijsberg, zegt de epidemioloog. Er zijn nog steeds mensen die zich niet laten testen of alleen een zelftest doen. Gerstenbloed waarschuwt dat er niet te optimistisch naar de cijfers moet worden gekeken. De oud-financieel directeur van de Girobank, Stefan Capella, moet een schadevergoeding van ruim $7 miljoen betalen aan de Girobank. Dat oordeelde de hoge beroeprechter eerder deze week. Volgens de rechtbank is vastgesteld dat Capella wegens ernstig persoonlijk verwijtbaar handelen aansprakelijk is jegens de Girobank. In een persbericht stelt de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten dat deze voor de Girobank gunstige uitspraak de uitkomst is van een jarenlange procedure. Deze procedure is in juli 2015 gestart nadat onderzoek uitgevoerd naar het uitspreken van de noodregeling aanwijzingen voor fraude had opgeleverd. Capella is de tweede oud-bestuurder van de inmiddels opgedoekte Girobank die wordt vervolgd voor fraude. Oud-directeur Eric Garcia werd ook vervolgd, maar hij is in 2016 failliet verklaard. De gevolmachtigd minister van Curaçao, Carlson Emmanuel, heeft een bezoek gebracht aan premier Mark Rutte. Het gesprek vond plaats in het torentje in Den Haag, het kantoor van de minister-president. De twee politici spraken over verschillende onderwerpen, waaronder de nieuwe regering in Den Haag, de pandemie en de samenwerking met Curaçao. Daarnaast kwamen ook gezamenlijke interesses, zoals muziek en onderwijs, aan bod. Emmanuel overhandigde Rutte een geschilderd bordje van de Curaçaose handelskade. Het was een aangenaam gesprek, schrijft de gevolmachtigd minister in een verklaring. Vanaf dinsdag 1 februari stijgen de tarieven van elektriciteit en water op Curaçao.
Ook de prijzen van benzine en diesel gaan volgende maand omhoog. Dat meldt bureau Telecommunicatie en Post in een maandelijks persbericht. De stijgingen zijn voornamelijk het gevolg van een stijging in de aankoopprijzen. Het huidige tarief per liter benzine is €2,31. De prijs aan de pomp stijgt naar €2,33. Het tarief van diesel stijgt met zo'n 5 cent per liter naar €1,76. Ook de tarieven voor elektriciteit en water stijgen volgende week. Downtown Management Organization en Sociedad de Comercianten de Otrobanda gaan werken met een smart parking systeem in de binnenstad. De twee winkeliersorganisaties hebben het parkeerbeheer na een aanbesteding weten te bemachtigen. De parkeeropbrengsten zullen worden gebruikt voor de ontwikkeling van de binnenstad. De parkeermeters zullen grotendeels verdwijnen. Via een app kunnen de parkeerkosten digitaal worden betaald. Jacqueline Seibelt van SKO stelt tegenover de Extra dat de belangenorganisaties transparanter willen zijn. De opbrengsten van het parkeersysteem worden geïnvesteerd in reparaties en uitbreiding van Punda en Otrobanda, aldus Seibelt. We pleiten voor een smart city. Daar hoort ook toegang tot internet in de binnenstad bij. De verwachting is dat het nieuwe systeem in mei wordt geïntroduceerd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.